Fijn dat je weer kijkt naar Pelemaas in Zicht. In deze uitzending geven we tips hoe je rioolverstoppingen kunt voorkomen, stelt een van onze medewerkers zich aan je voor en kom je meer te weten over onze partner Trendsportal. Maar eerst laten we je kennis maken met onze kerncontactpersonen. Gemeente Pelemaas werkt met kerncontactpersonen. Medewerkers die een eigen functie hebben, maar daarnaast ook een rol hebben in de relaties met de kernen en gemeenschappen in Pelemaas. Maar wat doet zo'n kerncontactpersoon nou precies? We stellen ze aan je voor en gaan in op de rol die ze in de gemeente hebben. Nou, als gemeente geloven we heel erg in processen van onderop en in de kracht van gemeenschappen. En wat wij als kerncontactpersoon doen is het opbouwen en onderhouden van een relatie met die gemeenschappen. Want ja, we zijn partner en we werken samen, dus dan is een goede relatie heel erg belangrijk. Dat contact is in eerste instantie met de dorpsoverleggen, maar kan ook zijn met een actieve werkgroep binnen een gemeenschap. Nou, wat ik dan vaak doe is geregeld dus even een telefoontje of aansluiten bij een overleg, zodat ik als kerncontactpersoon weet wat er speelt binnen die gemeenschap. Ik ben kerncontactpersoon van Maasbree en Helden. Nou, je kunt ons eigenlijk zien als een soort van wegwijzer. Op het moment dat mensen in dorp of initiatiefgroepen niet precies weten bij wie ze zouden moeten zijn bij de gemeente, dan proberen wij ze de goede kant op te sturen. En tegelijkertijd gaat het ook wel een beetje andersom. Op het moment dat collega's van ons met iets bezig zijn of ergens iets in gang willen zetten waar ook inwoners bij betrokken zijn, dan proberen wij ook de collega's de goede kant op te wijzen, maar tegelijkertijd er ook wel voor te zorgen dat we ze op een gedoseerde manier naar die kernen laten gaan, omdat we vooral ook vinden dat kernen met een eigen agenda bezig zijn. Dus we proberen ook wel te bewaken dat we op de goede manier met elkaar in gesprek zijn. En ja, je kunt ons dus ook wel zien als een soort van bewaker van het goede gesprek tussen de kernen en tussen de gemeente. We vinden het daarnaast gewoon heel belangrijk dat al onze medewerkers wel in staat zijn om gewoon een goed gesprek met de inwoners te voeren. Maar we komen ook wel eens tegen, en daar kunnen mensen ons ook voor inzetten, zowel vanuit het dorp als vanuit de collega's, om bij processen waar het even stroef loopt, om even aan te haken en er misschien wat olie in te gooien. Dus je kunt ons zien als een soort wegwijzer en als een soort oliemannetje. Ja, als kerncontactpersoon hebben we ook een belangrijke rol in eigenaarschap. Dat wil zeggen wie waarvoor aan de lat staat. Dat kan soms de gemeente zijn, maar soms ook de gemeenschap karttrekker. We nemen ook onze collega's hierin mee. We geven bijvoorbeeld workshops als kerncontactpersonen om het gedachtegoed uit te leggen. Maar ook om dat eigenaarschap, om het daarover met elkaar te hebben. Collega's kunnen ook naar ons toe komen om gewoon te klanken als ze ergens mee worstelen of als ze vragen hebben over dat eigenaarschap. En dat is voor ons als kerncontactpersoon, die gesprekjes zijn ook weer goede voeding om onze rol goed te kunnen uitoefenen. Job Wijnands is voorzitter van de dorpsoverleg Maasbree en staat in contact met de kerncontactpersoon. Wat ik waardevol vind aan het contact met de kerncontactpersoon is dat het betekent dat wanneer ik of iemand anders in het dorp vragen heeft die bij mij terechtkomen, dat ik daar meteen terecht kan bij één functionaris, één ambtenaar, die me dan ook meteen kan voorzien van antwoord wanneer hij of zij dat weet. Maar zeker ook dat verder kan doorzetten in de verdere organisatie, waardoor ik bijvoorbeeld in mijn eigen geval niet hoef te bellen naar het algemene nummer, maar direct via één kanaal antwoorden krijg op al mijn vragen. Of ze me nu bevallen of niet, maar dat is in ieder geval heel belangrijk voor mij. En daar heb ik waarde aan, dat is echt goed. Praktisch betekent dat ik, wanneer ik vragen heb, een appje stuur naar Carmen ofwel bel. Meestal een appje, dat vind ik zelf meestal makkelijker. Zeker als het gedurende de werkdag is. En dan krijg ik daar, moet ik zeggen, bijna altijd binnen het uur antwoord op. Of het antwoord van, hey, ik ga erachteraan. En ja, goed, dat is ontzettend waardevol. Dat betekent dat ik ook veel sneller informatie kan delen binnen het dorp. Het brengt in ieder geval met zich mee dat je snel duidelijkheid kunt scheppen, ook aan anderen. En duidelijkheid klinkt misschien heel simpel, maar heeft wel heel veel waarde als je ook dit vrijwilligerswerk binnen dorpsoverleg doet. Ik ben sinds kort adviseur gemeenschapsontwikkeling hier bij de gemeente en heb daarnaast dus ook de rol van kerncontactpersoon overgenomen voor de kernen Kessel, Koningslust en Meijel.
En vind het heel interessant om zo ook uit eerste hand te horen wat er allemaal speelt in de kernen. Ik vind het belangrijkste in mijn rol als kerncontactpersoon om daar waar er behoefte voor is, te ondersteunen in de communicatie tussen gemeenschappen en gemeenten. Nou, ik ben adviseur wijk, natuur en landschap bij het team Openbare Ruimte. En in die functie hou ik mij heel veel bezig met groenvoorzieningen en met speelvoorzieningen. En nou, dan kom je heel veel in contact met inwoners en in de dorpen. En de rol als kerncontactpersoon die sluit daar dan eigenlijk heel mooi op aan. Hè? Want dan kun je nog meer bijdragen om samen met die dorpen iets te ontwikkelen. Je kunt ons alles vragen, maar er speelt natuurlijk heel veel in de kern. En het zou ook niet goed zijn als wij de trechter zouden zijn waar alles doorheen moet. We vinden het echt belangrijk dat specifieke vragen over projecten en over inhoud waar medewerkers al bij betrokken zijn, dat dat ook echt gaat via de betreffende medewerkers. En als het even niet bekend is, dan kunnen ze bij ons terecht. Gemeente Pelen-Maas werkt samen met Trendsportal aan duurzame, veilige en slimme mobiliteit. Trendsportal is een initiatief van 8 Noord-Limburgse gemeenten. Samen met allerlei partners zetten zij zich in voor een goede bereikbaarheid voor onze regio met oog voor de toekomst. Vandaag bezoeken we het inloopspreekuur van de OV-ambassadeurs in de bibliotheek Maas en Peel in het Huis van de Gemeente. Tom Jacobs, programmamanager van Trendsportal, vertelt meer over de samenwerking. We staan hier momenteel in het Huis van de Gemeente, in de gemeente Pelen-Maas. En daar zijn onze OV-ambassadeurs. Die helpen ouderen die willen reizen met OV, maar het nog een beetje moeilijk vinden. Die helpen ze met uitleg, maar daar gaan ze ook mee samen op pad. Wij helpen eigenlijk de mensen een beetje op weg met de OV-chipkaart, de appjes van de OV. Deze mevrouw hebben toevallig nou geholpen, de automatische incasso was niet goed gegaan. Want ja, je moet natuurlijk ook je product gaan ophalen en zo. En ja, dat wist mevrouw dan niet. En ja, dan helpen we ze, als het op dat moment kan, aan tafel helemaal verder. Of we gaan de tips geven wat ze kunnen gebruiken. Maar wat ook heel veel naar voren komt, zijn de abonnementen bij de NS. Waaronder dan ook het abonnement wat eigenlijk bedoeld is voor de senioren. Dus vanaf 65 plus met die speciale 7 dagen keuzedagen zeg maar, erbij. Vooral dat soort praktische vragen van wat houdt het in? Heb ik er wat aan? Reis ik er genoeg voor? Dus dat kunnen we dan uitzoeken. Er zijn natuurlijk veel meer abonnementen, maar dat is eigenlijk het abonnement dat wel het meeste uitspringt. Ja, en verder ook inderdaad gewoon een keer uitchecken vergeten. Wat gebeurt er dan? Hele praktische vragen. Dus, ja. Dit is een van de projecten waaraan we samenwerken. Wij merken dat de ouderen het toch lastig vinden soms om het OV te gebruiken, omdat ze het technisch of digitaal lastig vinden of omdat ze gewoon niet goed weten hoe dat moet. Vanuit die gedachte hebben we een project opgestart om samen met vrijwillige OV-ambassadeurs die mensen op weg te helpen. En dat is een project dat we samen met de gemeente bedacht hebben, ondersteund door onze partners en op die manier uitvoeren. Wij zitten hier 1 keer in de maand en dat is de 3e dinsdag. En dat zal waarschijnlijk in het nieuwe jaar ook zo zijn. En dat is van 10 tot 11:30. En dan zitten we dus hier bij de BIEB, in het gemeentehuis. En dan mag u komen als u vragen heeft. Trendsportal is een samenwerking van de 8 gemeenten in Noord-Limburg. Al jarenlang werken we samen op het gebied van mobiliteit. En de 8 gemeenten, dat is van de kop van Noord-Limburg, Mook en Middelaar, naar het zuiden tot Pelen-Maas en Bezel als meest zuidelijke gemeente in onze regio. Wij werken samen onder de vlag van Trendsportal, maar hangen ook onder de regio Noord-Limburg. Dus het is een regionale samenwerking waarin we werken aan de gezondste regio. Dat is het hoofddoel. En mobiliteit en logistiek levert daar een bijdrage aan. En als Trendsportal zijn wij de uitvoerder van dat programma. Mobiliteit is heel belangrijk. Mobiliteit zit eigenlijk in alles wat we doen. Iedereen maakt dagelijks wel gebruik van het mobiliteitssysteem. Maar niet iedereen kan daar ook zomaar gebruik van maken. Denk aan mensen die, zoals ze hier, ouderen die wat minder makkelijk met OV kunnen reizen. Maar ook jeugd die naar school gaat.
Maar denk ook aan de verduurzamingsopgave die we hebben in mobiliteit. Er zijn heel veel transportbewegingen in onze regio. Dat heeft ook een aantal nadelige gevolgen. En in de mobiliteitstransitie proberen we daar invulling aan te geven. Door ook een stukje verduurzaming bij die bedrijven te faciliteren. Maar ook mensen te activeren om op de fiets te stappen bijvoorbeeld. Dat zijn echt een aantal doelen waaraan wij werken. De OV-ambassadeurs is bijvoorbeeld een van de vlaggen waaronder we werken. Maar mensen kunnen wellicht ook onze fietscampagnes, de hashtag #PosjeFiets. Daarmee doen we samen met de andere regio's in Limburg. Voeren we een aantal fietscampagnes uit om mensen te stimuleren om op de fiets te stappen. Mensen kennen wellicht het autodeelproject, waar op verschillende plekken in onze regio deelauto's uitrollen momenteel. Dus onder die projecten, die kennen mensen wellicht wel. De term transporter is vooral de naam van de samenwerking en is niet het doel om dat onder de mensen te brengen. We zijn er niet alleen voor inwoners, we zijn er ook voor ondernemers. Ondernemers in onze regio hebben verschillende opgaven. De ene is wat meer logistiek gericht en heeft een enorme transportopgave. Die bedrijven die proberen we te helpen met verduurzaming van hun bedrijf en verduurzaming van de mobiliteitsopgave. Hoe kunnen we bijvoorbeeld vervoerstromen van de weg naar het water of het spoor verplaatsen? Of grote werkgevers, hoe kunnen die nou een fietsplan introduceren om hun medewerkers meer op de fiets te krijgen? Dat zijn voorbeelden van interventies die we bij ondernemers uitvoeren. In de toekomst blijft mobiliteit een heel belangrijk item. We werken hard aan om verkeersveiligheid en duurzaamheid in onze regio nog hoger te krijgen. Dat doen wij samen met de 8 gemeenten en samen bepalen we welke projecten we gaan doen. Voor komend jaar staan er weer een aantal nieuwe projecten op de rol. Denk aan projecten rondom groot verkeer, landbouwverkeer door de bebouwde kom. We merken dat dat echt een groot probleem is. Ook in landelijke kernen merken we dat dat verkeersveiligheidsprobleem echt aan het groeien is. Dus daar zullen we ons komend jaar op richten. We gaan ook aan de slag met een project wat zich richt op basisscholen. Hoe kunnen we de jeugd nu verleiden om wat meer met de fiets of de voeten naar de basisscholen te komen? En daar bieden wij een subsidie voor de kosten die dat met zich meebrengt. Meer weten over Trendsportal en wat inwoners en ondernemers hiervan merken? Kijk het dan op www.trendsportal.nl. De feestdagen komen er weer aan. Voor velen een reden om lekker te bakken. Oliebollen, appelbeignets en snacks zijn populair. Maar wat doe je met het vet of de olie dat overblijft na het bakken? Frituurvet en olie moeten apart ingeleverd worden. Dat doe je door eerst het vet te laten afkoelen en terug in de verpakking of in een lege drankkarton te gieten. Lever het vervolgens in bij het Milieupark of bij de supermarkten. Dit is gratis. Download en raadpleeg onze afvalkalender Peel en Maas app of onze website voor de inzamelpunten. Gooi het vet dus nooit door de gootsteen of toilet. Dat veroorzaakt kostbare verstoppingen. Door het inleveren van het vet helpt u het milieu, want het wordt gerecycled naar biobrandstof. Sinds kort rijden onze voertuigen ook op biobrandstof, onder andere gemaakt van frituurvet of olie, dus het ingezamelde vet wordt goed hergebruikt. Werken bij Peel en Maas kan in veel verschillende functies, als adviseur, beleidsmedewerker, bij de buitendienst of consulent. Vandaag stellen we aan je voor. Mijn naam is Toon van Otterdijk en ik ben communicatieadviseur bij de gemeente Peel en Maas. Als communicatieadviseur ben je bij heel veel zaken betrokken die bij de gemeente spelen. Wat we onder andere ook doen is het beantwoorden van de vragen van de pers. Dus van de Limburger of de Omroep of andere media die vragen hebben. Wij beheren ook de website en social media van de gemeente. Dus we zijn met heel veel zaken bezig. Ik werk 3,5 jaar bij gemeente Peel en Maas. Ik heb voor deze functie gekozen omdat de functie mij heel erg aanspreekt. Zoals ik zei, ik ben bij heel veel zaken betrokken. En een leuke gemeente om voor te werken. De 3 kernwoorden van Peel en Maas. Voor mij is het samenwerken, collegialiteit en niet een woord maar een zin, beleefde ruimte. Kamperen of citytrip, dan ga ik voor de citytrip. Zoveel mogelijk met de fiets, hardlopen en wielrennen.
Leukste aan mijn werk vind ik dat ik bij heel veel verschillende onderwerpen betrokken ben en daardoor heel veel meekrijg van wat er allemaal gebeurt in Peel en Maas. De grootste uitdaging is om het werk allemaal gedaan te krijgen in de uren die daarvoor staan. Dus het is wel eens wat meer dan wat kan. Ben jij benieuwd naar een van de andere functies bij Peel en Maas? Kijk op de website www.peelamaas.nl of neem contact op met een van de adviseurs P&O via telefoonnummer 077 30 5x6. Nou, zoals je ziet zijn wij druk bezig met de planning voor de volgende uitzendingen van Peel en Maas in Zicht. Heb je nou ook een leuk idee voor een onderwerp of iets waarvan je zegt, daar heb ik altijd al meer over willen weten? Geef het dan aan ons door. Je kan een e-mail sturen naar communicatie@peelemaas.nl, geef daarin je onderwerp aan en wie weet zien we het terug in een van de volgende uitzendingen. Wat nog wel leuk is om te vermelden, voor degene met het leukste onderwerp hebben we een hele mooie prijs. Dus hou je niet in om onderwerpen aan ons door te geven. Wij wensen jullie allemaal hele fijne feestdagen. En vergeet niet, op woensdag 8 januari 2025 zijn we weer terug met een nieuwe aflevering van Peel en Maas in Zicht. Kijk dus!